Waar het correct achter de financiering van de nieuwe ijshal Ice Dome in Almere zit, blijft onduidelijk. De zoene tassezingswezen, maar hokker is net bekend. Juster weer er een passenconferentie van de gemeente Almere en de initiatiefnemers van Ice Dome. In 2014 was ze beginnen met de bouw. Supermerken in Ljouwert maaien nu alle snijden iepen. Er komen ik meer keepsnijden van de binnenstad, 22 in tier. Het is een voorstel van BMW van Ljouwert. Wethouder Koster van het CDA had instemd. Het fietser Luwe Westra is vast van plan het criterium du Dauphiné uit te fietsen. Hij is juist zwier vallen in de tweede etappe. Westra riet in een uitdaling in een gat en sloeg door de kop. Hij had kniezings, maar neer brutsen. Ex-detineerden worden dubbel troffen door de crisis. Het tal banen is in rap tempo afgenomen. Vanmorgen weer er een oriëntatiemerk voor detineerden in Vezen is de Marwai in Ljouwert. De merk is net alleen nog gericht op baan, maar ook op vrijwilligerswerk, een nij wemplak en verslavingszorg. Joen en vannacht helder en het wordt 6 graden. Morgen sinneskin waar 19 graden. De komende dagen hegere temperaturen rond en het weekend.